Hey Gerard, wat vind je van mijn nieuwe Lambo? Vet man. Wil je hem in de fik steken? Ja, leuk! Ja, jee! Laat dit de Noordpool niet smelten. Nee joh. Kijk, een tsunami! Komt dit dan toch omdat we mijn auto in de fik hebben gezet? Nee, kom door die koeien scheten. Ah joh, boeien, alles ligt toch al onder water. Ik zie je in de hemel. Wat de hel?